Buul. En eigenlijk van Eindhoven. Dus dan zak je nogal een eind af, hè? Van Buul. Van Buul, ja. Van Buul. Ja, ja. En, maar eigenlijk van Eindhoven. Ja. De gekste. Ja, sinds 42 jaar wonen wij in Budelschoot. En ja, nu vertrekken wij naar Koningsbos. Opmerkelijke move. Ja, echt wel, hè? Van Budelschoot naar Koningsbos. Ja, inderdaad. Hoe is het zo gekomen? Mijn zoon woont hier. Die woont hier? Nee, die woont hier in Koningsbos. En gezien met de ouderparticipatie is het misschien beter om in de buurt van je kinderen te gaan wonen. Als op een dorp waar bijna niks is en waar je geen familie meer hebt. Dus zodoende eigenlijk. Want dat is het geval in Budel. Ja. Daar heeft u geen familie meer? Of nee, helemaal niet. Alleen vrienden en kennissen. Ja, en als je ouder wordt, dan is het altijd beter om dan toch een beetje dichter bij de familie te gaan zitten, hè? En u noemt dat, en misschien ook wel heel terecht, ouderparticipatie. Ja. Hoe ziet u dat, ouderparticipatie? Ik zie ouderparticipatie zo dat je dus de hulp van de wijk en dergelijke kunt krijgen. Maar dat je voor de andere dingen ja, ook je kinderen nodig hebt. Strakjes. Dat is gewoon zo. Het is niet meer zo dat, ja, dat je zomaar kunt zeggen van ik doe een beroep op, ja, de maatschappij eigenlijk, hè, om het zo te zeggen. Voorheen onze zorgmaatschappij? Ja, dat bedoel ik. Ja. Dus ja, mijn schoondochter die zit zelf in de zorg. Dus ja, dan heb je toch automatisch iets meer een prettiger gevoel als dat je in Budelschoot blijft zitten zonder dat je daar iemand hebt. Bent u altijd zo'n vooruitziend persoon geweest? Ik denk het wel. Ja? Ja, u bent een planner? Ik ben een planner, ja. Ja. Dus zodoende eigenlijk. U houdt wel van zekerheden? Ja, heel veel. Ik moet het allemaal zeker weten, anders doe ik het niet. Dat was ook met dit huis. Ja? Ja. Dan denk ik van, daar heeft ze toch wel een tijdje over getwijfeld. Nee, toch niet echt. Nee, dat is heel gek. Luister, als een verbintenis tussen de huurbaas en de huurder goed is, en je hebt meteen een prettig gevoel, ja, dan kun je die zekerheid aangaan. U gaat huren dus? Ik ga huren. Ook weer iets voor een zekerheid. Want? Als ik toentertijd, 42 jaar geleden, een huis had gekocht, had ik hem eventueel eerst moeten opeten voordat ik ergens voor een aanmerking kwam. Nu heb ik altijd gehuurd, dus kan ik gewoon doorgaan met huren. En dan kom je toch wel in aanmerking voor bepaalde andere faciliteiten die de maatschappij biedt. Nou, jij weer. Ik vind het wel heel mooi hoe... Nee, ja goed, want er zijn ook heel veel mensen die zeggen van ja... voor hetzelfde geld kom ik volgende week onder een bus. Dan is alles afgelopen en dan heeft dat plannen ook niet veel zin gehad. Nee, maar ja, ik heb ook nog een man, dus... En gaat hij daarin mee? Ja, daar gaat hij mee, ja. Die houdt daar ook wel van? Ja, die houdt er ook wel van en hij is ook ja, heel gemakkelijk eigenlijk en zegt van, je regelt het maar, het is goed. U bent ook degene die veel regelt dus? Ja, waarschijnlijk. Ja, inderdaad. Ja, zo doen. U doet ook de administratie van het huishouden? Ja. En wat doet hij? Wat is zijn taak binnen de relatie? De tuin en de vogeltjes en de dieren. En... Nou, dat is ook goed, hè? Ja, en waar is hij nu? In Budel? Die zit nu in Budelschoot, ja. Want u zegt Budelschoot. Budelschoot is eigenlijk nog een soort van... ja, het is de gemeente Kranendonk en die heeft 5 kerkdorpen. En Budelschoot en Budeldorpplein, dat is de oude gemeente Budel. En die zijn toentertijd gefuseerd met Gastel, Marees en Kranendonk. Het zijn er 6 inmiddels. Maar Schoot is inderdaad ook een klein dorp. Een kerkdorpje waar eigenlijk heel weinig voorzieningen nog maar zijn. Ja, hè? ja. Nou, we hebben een plus en een bakker en we hebben een schilderswinkel. Nou, dat zijn wel heel wat, hè? Oh, een elektriciteitswinkel. Ja. En wat heeft Koningsbos u te bieden? Behalve uw zoon en uw schoondochter die in de zorg zit. De natuur. Ik ben amateurfotograaf en ik zit hier vlak bij de Doort. De wat? De Doort. Maar als Limburger ken je de Doort ja, ik ben weer meer van het noorden. Hè? Is de Doort een bekend natuurgebied? Ja, dat is een heel bekend natuurgebied. Er zitten onder andere de boomkikkers. Dus ja, dan heb je dus heel veel natuur. Wat mij heel erg aanspreekt. Het Zuid-Limburg is heel erg mooi. En om je de waarheid te zeggen, op Brabant was ik wel een beetje uitgekeken. Dus ook dat is de moeite waard. Boomkikkers? Ja, nooit gehoord van boomkikkers. Jawel, maar... Die zitten steeds meer in Nederland en België. Hè?
Dus u bent, maar dan trekt u er samen op uit, want uw man is ook een natuurmens, nee. niet? Nee? Meestal alleen of met vrienden. Mijn man houdt niet zo van dat wachten met fotografie. Fotografie is heel intensief. Hè? Je kunt goed een halve dag bezig zijn met één onderwerp. Hè? Ja, en dan staat hij daar op een houtje te bijten, terwijl u de perfecte plaat probeert te maken. Ja, en dat werkt dus niet. Hè? Dan raak je elkaar op de zenuwen misschien, Ja, hè? behoorlijk. Hey, met uw vooruitziende blik, hè, dan zou ik denken van ze gaan meer voor iets gelijkvloers. Of heeft dit huis gelijkvloers? Nee, dat hoeft toch niet? Nee? Nee, je hebt tegenwoordig ook trapliften. Hè? Ja, ja. Ja, die maken ze erin en je gaat via de lift naar boven als het nodig is. Dan kun je dus gebruik maken van de faciliteiten die er zijn. Bent u een echt stadsmens, omdat u zegt van ik kom oorspronkelijk uit Eindhoven? Nee, ik ben geen stadsmens. Nee, toen wij het huis kregen 42 jaar geleden in Budelschoot, toen had ik meteen zoiets van yes, hier voel ik me thuis. Maar bent u wel opgegroeid in de stad? Ja, ik ben wel opgegroeid in de stad. Maar als je dan bekijkt dat mijn moeder ons om 4 uur naar binnen haalde, omdat de DAF uit was. Oh ja. En er heel veel verkeer was, ja, en dat je pas om 6 uur weer naar buiten mocht. Ja, en mijn kinderen de straat uit konden lopen en midden in het weiland stonden. Ja, waar kies je dan voor? Dan kies je toch voor een dorp. Wat kunt u zich nog meer van die tijd herinneren? In die tijd dat uw moeder u als kind naar binnen haalde? Welke tijd was dat? Ja, dat zijn de jaren 60 geweest. Ik ben van 55. Nou, als je dan bijvoorbeeld kijkt op de fiets naar school, de hogere school, dat de eerste week je ouders mee fietsten, omdat je drukke straten moest oversteken. Ja, dat is toch bizar. En wat is u nog meer bijgebleven uit die jaren 60? De muziekverandering. Dat het eerst ja, heel rustig was met muziek. Ja, en toen kwamen de Beatles en de Stones en noem maar op en zo. Dat is ook wel iets waar ik nu nog plezier aan heb, zou ik maar zeggen. Wat ik dus toen heel typerend vond. Dat is een van de belangrijkste herinneringen aan uw jeugd? Onder andere. Onder andere de omslag binnen de muziek? Ook, ja. En luistert u daar nog wel eens naar? Ja, natuurlijk. Ja. Je zet de computer aan en je duwt er een cd'tje in en je zit lekker je foto's te bewerken en je hebt heerlijke muziek op de achtergrond. Dus u bewerkte de boomkikkers met de klanken van de jaren... Ja, met de jaren 60, 70, ja. En wat doet u met die foto's? Heeft u er wel eens over gedacht om te exposeren? Dat heb ik al verschillende keren gedaan. Oh ja? Ja. Ik heb een fotogroep opgericht in Budelschoot, het Sluitertje. En het Sluitertje dat exposeert eens in de 2 jaar. En die fotogroep hou ik ook aan daar. Ik ga dus netjes iedere maand naar de bijeenkomsten. U gaat pendelen? Ik ga pendelen, ja. Tuurlijk, je kunt niet alles achter je laten, hè. Dat moet je heel geleidelijk aandoen, hè. Totdat je hier weer iets hebt opgebouwd natuurlijk. Uw zoon en schoondochter? Ja, met kleinkinderen. Ja, dat wilde ik vragen. Hoeveel hebben ze er? We hebben 2 kleinkinderen. Daantje is 4 jaar, Jules is 3 jaar. Dus nog lekker klein. 2 jongetjes? Een jongen en een meisje. Daantje is het meisje? Daantje is het meisje, ja. En als ze hier de straat in komen, dan zeggen ze, we zijn nu in opa en oma land. Nou, kun je nagaan. En hoe ver wonen ze hier precies vanaf? Als je hier de Dries uitloopt, 1 straat verder door, op de hoek. Dus ze kunnen eigenlijk hier komen, zonder dat ze hoeven over te steken. Nou, er is ook over nagedacht, hè. Ongetwijfeld oma. Nee, dat is echt toeval. Dat is toeval. Ja, dit is voortaan opa en oma land. Opa en oma land, volgens de kinderen. Op de bush. Op de bush. Ja. Nou moet nog een beetje met de taal bekend worden. Uw zoon is enig kind? Nee, ik heb nog een zoon. Die woont in Den Haag en dat is geen optie. Dat is geen optie? Nee, dat is geen optie. Nee, ik ben er een paar keer geweest in Den Haag. Nee, trek me niet. Het is me gewoon veel te druk. En wat vindt uw zoon en schoondochter ervan dat dit in één keer opa en oma land is geworden? Nou, die vinden ze wel heel leuk. Ja. Want het is namelijk mijn schoondochter die me gewezen heeft op dit huis. Oké. Dus als ze... Ja, ze wil ook graag dat wij hier komen wonen, dus dat blijkt wel. Ja, want zij moeten daar natuurlijk ook in meegaan, in die gedachte van u. Ja. Mochten wij hulpbehoevend worden, dan wil ik toch wel terug kunnen vallen op mijn zoon en zijn partner. Ja. Nou, ik kan van mijn kinderen op aan wat dat betreft. Dat is toch mooi, hè? Ja, dat is mooi, hè. Dat is ook een geruststelling, hè. Dan denkt u toch, dan heb ik het goed gedaan vroeger.
Ja, misschien wel. Maar ja, het is wel zo dat natuurlijk Kim erbij is gekomen. Dat is dus mijn schoondochter. Ja, en die heeft dus ja, dezelfde gedachte gelukkig. Ja, als je dus al wijst, je schoonouders eigenlijk al wijst op het feit dat er een huis te koop is in de buurt. Ja, dat is toch een goed teken, hè? Dat is een goed teken. Ja. Ja. En die heeft in het begin, ja, ze is een beetje makelaar geweest, hè, tussen mij en de huisbaas. Want ja, zij kende de huisbaas. Zij onderhandelde ook. Zij onderhandelde ook van, ja, omdat ik dus nog verder niets wist hier in de buurt. Nou, en zij heeft dus de ontmoeting geregeld. En ja, binnen een week was het eigenlijk bekeken en met Pinkster hebben we getekend. Dus dat is toch grandioos, hè? Dus toen ging bij Daantje en Jules ging de vlag uit. Toen, ja, opa en oma land. Opa en oma land. Ja, leuk hè? Wat voor moeder bent u? Ja, dat vind ik eigenlijk heel moeilijk te zeggen. Ik denk wel dat ik mijn kinderen beschermd heb opgevoed, tot een bepaalde hoogte. Maar wel toen ze dus op zichzelf gingen, dat ik ze allemaal vrij laat. Dus ik ben geen moeder die gaat vertellen hoe dat moet. En wat voor een oma bent u? Een hele consequente oma, maar ik hoop ook een lieve oma. Dus zolang als de kinderen nog echt naar me toe vliegen van oma, weet je niet, dan is het toch goed hè. Ik hou me wel heel erg aan de regels die dus Remco en Kim stellen voor de kinderen. Dus ik ga daar heel erg in mee. Ja, en bij oma wordt er geluisterd, hè? Dat is altijd. Hè? U zit ontzettend mooi op één lijn. Ja. Dank u wel voor het verhaal. En mag ik u en uw man natuurlijk, en Remco en Kim en Daantje en Jules een hele mooie nieuwe fase toewensen op de bush Dankjewel. in jullie leven. Ja, dankjewel. Leuk. Ja, En een mooi huis hoor. Ja, het ziet er heel leuk uit hè. Ja. Ja, ik heb de gordijntjes hangen en zo en dan wordt het al een beetje bewoonbaar hè. Ja.